En daar ben ik super blij mee. En daar wil ik jullie mee bedanken. Als je die had gehoord, was mijn broer met zijn vrienden aan het spelen. Meer aan het vechten. Ja. Dat zijn ze dus aan het doen. Waar is dat? Ik wil het niet. Ik wil wel. Ja, dat is een aantal gewoon niet. Ik zal er niet graag zijn, man. Zeg het maar voor de camera. Ja, hoe jij dat je best. Roosje, maar jij is niet goed. Dat is geen Oh, wat moet je Ik ben een video aan het maken om te bedanken voor de 20 abonnees. En dan jullie hier te vechten. Heb je al 20 abonnees? Jij hebt een 0 geen. Maar ik doe dat niet, hè. Step de sneak. Rek hem uit! Rek hem uit! Met de halen! Rek hem uit!